Hebben zij vertrokken voor de Wadba Stallions Cup over 2300 meter. Een minder geslaagde start voor Macho Ye achteraan. En dat doen we onder het leiderschap van Asayel, Asayel El Zarka en Zigidea. Dat zijn de eerste drie. En vierde stelling volgt dan Hamas. Aan de binnenzijde van Hamas, generaal Scoot. We zullen nog altijd Asayel als makkelijke leider hebben. Asayel met een tweetal lengte voorsprong op El Zarka. Helfik de Bozul. En we komen dan in de laatste 100 meter. En het is El Zarka die met Koen Kleimans die Asayel de basis, El Zarka, Asayel en aan de buitenzijde Helfik de Bozul. Het is El Zarka die het wint. Helfik.